In de tweede helft van de 18e eeuw beleefde de lakenindustrie in Vols een grote bloei. Grondlegger was Johann Arnold von Clermont. Op het hoogtepunt waren in deze industrie meer dan 2000 lui werkzaam. Waterkracht was een belangrijke energieleverancier en daarom waren in en rond Vols meerdere watermolens te vinden. Aan de oude Akerweg in Vols vingen we de Schuurmühle. Deze wordt in 1781 als na de slieperie gebouwd. Daarna, aan het begin van de 19e eeuw, wordt het een spinnerie. In 1864 wordt er een stouwmachine geïnstalleerd en van 1909 tot 1944 deed de molen dienst als koffiebrennerie, totdat deze op 11 april van dat jaar wordt gebombardeerd. In Mameles vongen voor 2 watermolens, de Ouwmühle en de Schuurmühle. De Ouwmühle was wellicht de graanmühle voor de dorpen Ville en Bokes en voor het eerst genoemd in 1243. In 1905 wordt het waterraad gesloopt. De Schuurmühle wordt ook in gebruik als graanmühle. Eerst met behulp van een waterraad en vanaf 1911 met een turbine. Ook bevond zich in die molen een 20 pk sterke Duits dieselmotor. In 1948 wordt de turbine gesloopt en tot 1982 wordt met behulp van een hamermolen en een menginrichting 4 voorgemaakt. Een eerste vermelding van een watermolen in Oud-Le-Miersch vingen we in 1855, hiermet waarschijnlijk de oudste molen in het Krijtland. Ze droeg dienst als banmolen voor de heren van Eynrade. De molen betrok er water van de Selzerbijk als ook van de Sieversbijk. De restanten van een klein sluizencomplex zijn nog terug te vinden. Het is opvallend wat we hier in Zuid-Limburg en in het Krijtland in het bijzonder aan watermolens hebben staan. Dat vindt ook ter Hans de Mars, eco-hydroloog bij Royal Haskoning in Beek. We moeten ons ervan bewust zijn dat we daarin een bijzondere positie in Nederland hebben. Want we hebben er heel veel. Maar als je in de regio om ons heen gaat kijken, dus als je hier in de Kempen gaat kijken of net hier in de Voerstreken en in Duitsland, dan valt op dat wij eigenlijk echt veel molens nog hebben. En ook nog in redelijke staat. Want vaak heten die dingen wel molen, maar dan staat het rad half ingegraven of er staat nog een steen bij de deur, maar dan heb je het inderdaad wel gehad. En ik denk dat dat eigenlijk een van de, ja, ik zou zeggen, in ons bedrijf noemen we dat wel eens de selling points. Hè? Dus dat is nou eigenlijk een van de hoogtepunten van Zuid-Limburg zijn haar watermolens. Ook de Kastielhoeve in Le Miersch bezoot ooit een watermolen. Dat hier over weinig bekend is, komt waarschijnlijk door het feit dat het niet vermeld wordt in overheidsregisters, hoe in zaken als pacht en vergunningen geregeld worden. Deze regels worden noodzakelijk omdat een wildgroei aan molens tot problemen kan leiden, zoals de afstand tot ei in verband met de bied en verval en de wijze en de tijdstippen hoe op het water benut wordt. In de kelder van de tienschuur van de hoeve bevond zich tot de jaren 60 van de 20e eeuw een functionerende maalinstallatie, die in eerste instantie wordt aangedreven door een turbine. Deze turbine wordt later vervangen door een elektromotor. Het water voor de turbine wordt afkomstig van de Hermansbeek.
Er zijn nog steeds een aantal molenlocaties. Ik denk dat met name het dal van de Sieversbeek, daar hebben echt heel veel molens ooit gestaan. En ik zou daar meer mee doen. Maak het herkenbaar. Er hoeft niet een molen opnieuw opgebouwd te worden, maar maak het zichtbaar dat er duidelijk zichtbaar dat er ooit een molen heeft gestaan. Maak het bekend dat ze er waren. Dan gaat zo'n landschap veel meer leven. Hier is het. Hier wordt een stuwmeertje gemaakt aan de bovenkant van dat metselwerk. En daar liep dus over. Nou, schoepenwiel op. En dan houdt ze een aandrijving dus, en een turbine. En dan kosten ze stroom opwekken. Maar het wordt nalang wie hard het water gaat draaien, zoveel stroom wordt ook. En dus de lamp gaat uit en aan. Het wordt niet echt constant en zo ook geen echte accu's voor de stroom op te sloeien. Dus dat wordt het nadeel van dit systeem. Daar liep de rem op van zo'n elektromotor op. Hè. Zo aandrijven houden ze op de boerderij, houden ze stroom. Maar het wordt heel wisselend. Wie het water gaat draaien, wie hele draaien, zoveel stroom houden ze ook. Dus de lamp komt uit en aan. 50 jaar geleden is die stroom gekomen. 55 jaar geleden. Watermolens vormen vaak al eeuwen een markante plaats in het Beekdallandschap. Ze staan dikwijls op een uitgekiende plek, die ooit zo gekozen is, zodat ze optimaal gebruik konden maken van het beschikbare water. Het samenspel van molen, bijbehorende stuw- en waterwerken en overige infrastructuur wordt in de molenwereld aangeduid als de molenbiotoop. Er was behoefte om een soort overzicht te hebben van wat is nu de actuele staat, hoe staan de molens erbij. En tegelijkertijd gebeurt er heel veel op dit moment. Beekherstel, beken worden weer kronkelend aangelegd, van alles wordt er gesaneerd. Vismigratie, dus het bewegen, het optrekken van vissen en dergelijke is een belangrijk aandachtspunt. En de molens worden daar ook elke keer mee geconfronteerd. En dus men wilde graag eigenlijk een beeld hebben van ja, hoe moeten we daar nou mee omgaan? En hoe houden we nou zo'n molen goed in stand? Hoe kunnen we ook een molen laten werken in die nieuwe omgeving, hè, waar dan vissen ook een plaats moeten hebben. Maar daar was helemaal geen duidelijk beeld van hoe je daarmee om moest gaan. En daarnaast was eigenlijk heel vaak, met name binnen het erfgoedwereld,
eigenlijk niet helemaal duidelijk hoe belangrijk nou die molens waren in dat landschap. In het totaal. Hè. Dus niet alleen maar de molen, maar daar zat dus een hele wereld achter. Hè. De vijvers en de moerassen en de natte beekdalhooilanden. En daar was men zich veel minder van bewust. En wat wij dus nu gedaan hebben, is juist die waarden en die betekenis op tafel proberen te krijgen. En ook voor iedereen te ontsluiten. Zo van dat iedereen, waar je ook bent, straks via een druk op de knop, via de provincie bij wijze van spreken, een kaart kan zien van, kijk, ik zit weliswaar een kilometer van de pannenkoekmolen af, maar ik zit wel, als ik hier iets ga doen, in het Beekdal, dan heb ik op een bepaalde manier invloed op de molen. Omdat daar een bepaalde relatie mee bestaat. En dat moet je eigenlijk weer heel goed proberen af te wegen of je dat nou wel of niet wil doen. Maar dat je in ieder geval op het bewust bent dat je in de invloedssfeer van een molen zit. Een goede ontwikkeling dus. Meer aandacht voor de mulens. Maar wat is een molen zonder mulenaar? Gelukkig werden er nog altijd mulenaars opgeleid. En wel bij de bekende molen van Gronsveld. Ja, we zijn vandaag, eigenlijk is de tweede les, die gaat in het kader van een watermolenopleiding. Dus specifiek voor een watermolen. Kijk, windmolen, iemand die hoogtevrees had, die moet eigenlijk niet nog een cursus voor een windmolen nou gaan beginnen. En ja goed, een watermolen is toch weer een stuk makkelijker te bedienen als een windmolen. En dan trekt ze weer andere hobbyisten aan. De aandrijving, dat is eigenlijk het verschil, maar er zitten evenveel tandwielen in. Een horizontale overbrenging wordt overgebracht weer op een verticale overbrenging om de mulensteen aan te drijven. En of dat nu dat waterrad is of de windmolen, ja, die zit eigenlijk zo'n beetje op zijn kop. De windmolen, daar zit die eerste aandrijving boven en bij de watermolen zit die aandrijving onder. Maar voor de rest liggen dezelfde mulenstenen in en zo, dus een hele hoop van het basiswerk is hetzelfde. En ja goed, als je een beetje induikt in die watermolenwereld, de techniek daarvan die is toch een beetje anders als via een windmolen. Er zijn veel meer verschillende typen waterraderen als via windmolens. Windmolens hebben eigenlijk allemaal hetzelfde wiekekruis op staan. En hetzelfde soort zeilen. En dat is bij een watermolen met een grote rad, een kleine rad, een bovenslag, een onderslag, een turbinemolen. Dus daar zit veel meer variatie in. En dat is eigenlijk dan interessant. Als we straks wat verder gaan, dan hebben we dus de stroomsnelheid van het water. Daarmee kunnen we uitrekenen wat de omtreksnelheid van het rad is. Uit die omtreksnelheid van het rad. Maar langzamerhand wordt het weer gestart met het laten trainen van de Wittemermolen en de molen in Vaalsbroek, de Frankhofmolen, die is ook pas gerestaureerd. Dus daar zijn we langzamerhand een groepje aan het opstarten. En nou goed, daar kunnen lui zich bij aansluiten. Dat is eigenlijk de bedoeling. Een draaiende molen, dat gespetter en dat geklater, dat is iets, ja, ik weet niet, dat is heel aantrekkelijk. En ik denk ook dat het recreatief heel belangrijk is voor de regio, dat je draaiende molens hebt. De molenaar, de luistert naar zijn molen. En iedereen zegt, nou, dat is maar makkelijk, zoals een knopje de duur of gaat om te zetten. Nee, dat kan veel meer. We kijken, ja, één verkeerde handeling en alles is weg, is kapot. Er zijn meer molens die goed bijstaan, maar die ook best wel eens een extra naambordje langs de weg verdienen. Zo van bordje die kant molen. Want ik denk dat het veel te weinig zichtbaar is. Het mag veel meer verkocht worden, zeg maar. Dat zou heel sterk zijn in die regio. Ja goed, rust roest, dat is een oud vaderlands spreekwoord en dat geldt bij zo'n machines natuurlijk. En ook, ik vind het ook zo, als je naar een kering naar binnen gaat, er staat een mooie orgel. Ja, dat is een mooi bouwwerk met al die piepen die blinken. Maar eigenlijk, de geest naar een orgel toe, omdat er muziek in zit. En zo is dat met een molen ook. Dan moest er naartoe gewoon en luisteren naar de muziek die erin zit. Het spatten van het water op het rad of hier met het klapperen van de zeilessen met de windmolen bezig is. En binnenin het knarsen van wat tandwielen. Moet er natuurlijk niet te hel knarsen, maar een beetje muziek moet erin zitten. En de shuttlebak, klak, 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 dat is toch de muziek die ze verwacht in de molen. En dat is de charme van de molen. Het is een machine uit de middeleeuwen wat nog steeds kan functioneren in het jaar van de ICT-tijdperk. En dat is, vind ik, een mooie uitdaging.